De omzet van zuivelbedrijf Friesland Campina is maar dik 2% groeid naar 11,3 miljard euro. Die cijfers binnen Joert presenteren. De winst is dik 300 miljoen euro. Dat komt vooral door kostenbesparings. De molkenprijs is omleeg gegaan naar goed 42 cent de liter. Van alle provincies wordt de tjenste auto in Friesland het meeste broekt. De deputeren en de commissaris van de Koning hadden Aroene Fjouwer hier goed 1 miljoen kilometer rijden met de 5 auto's. Vooral naar Den Haag en Brussel. De meeste buitenlandse handelsreizen gaan naar China. De Snitser Kleanbank Snekerhoek maakt zo gauw mogelijk op zoek naar een nieuwe locatie, vindt wenningcorporatie Elkien. De cliënten worden uitzuttelen vanuit een wenhuis, maar er zijn klachten kwamen over oerlijst op een buurt. De Kleanbank gaat een handtekenactie opstarten om Elkien op orengedachten te brengen. Er is niet mis met het versoepen van moezen door de boeren in Friesland. Dat zei staatssecretaris Sharon Dijksma op kamervragen van Marianne Thieme van de Partij voor de Dieren. Nevens Dijksma maaien groeneigeners dit dwan in de moezenoerlijst die het voor een soort skeer zorgt. Vannacht wordt het weer om het vriespunt heen. Er zit een zwakke eerste wind en het is helder. Mooi zinneskien en het blijft droog. Het wordt zo'n 6 graden.